de schoenen verkopen. Niet alleen de verkopen, maar ook de omzetten moeten terug en ook de prijs daar. Veel harder gaat dat bij de online winkels, ook in de 5 weken voor Sinterklaas, dus de omzet van online webshops met zo'n 27% gestegen. Voor Sinterklaas cadeautjes zoeken steeds vaker op het internet, zegt de uitvoerder van Thuiswinkel te Noord. Ja, ik denk dat het wel degelijk vaak is van de zaken die zien natuurlijk al een aantal jaren gebeuren. Maar met de Sinterklaas is dat wel heel erg voelbaar. Ik denk dat wel zo'n 1 op de 3 cadeaus en dat was andere jaren? Ja, andere jaren nog steeds de fysieke winkel natuurlijk nog steeds in de liefde. En wat je ook nog steeds ziet, dat die consumenten ook al dit jaar eerder wat anders en vaker dan anders en voor hoge bedragen dan toch niet in Sinterklaas gekomen.